Sinds woensdagmiddag is op het Servaashof de belevingstuin geopend. Het project startte met een groep van 5, maar werd tijdens de realisatie uitgebreid tot een groep van zo'n 30 cliënten. Nou, met deze belevingstuin probeert Vincent van Gogh alle gebruikers van de tuin de zintuigen te prikkelen, zodat ze gestimuleerd worden om van de natuur te genieten. En willen we ook als Vincent van Gogh integreren in de Venraïsche wijken, recreatie tot stand brengen en ook de kinderen hier laten spelen. We hebben dit idee bedacht al een tijdje geleden, omdat wij vinden dat cliënten graag toch weer de ontmoeting met andere burgers op moeten zoeken. Dat is soms best wel moeilijk. Toen dachten wij, de natuur kan daar een handje bij helpen. En ze zijn natuurlijk toch sneller geneigd om dan binnen te zitten. Dus de natuur en deze tuin helpt om naar buiten te komen. En ook samen met mensen uit de buurt, maar ook met collega's of vrijwilligers, hier een ommetje te maken of even een beetje te lummelen of te zitten. Ja, dat wat we allemaal af en toe doen. En de natuur brengt rust en dat is af en toe ook nodig om even te bezinnen. Genieten van de natuur en de zintuigen prikkelen staan dus hoog in het vaandel. Beide aspecten kwamen bij elkaar tijdens de spectaculaire openingsact, een roofvogelshow met onder andere een buizerd en een Afrikaanse oehoe. Dit zorgde ervoor dat veel inwoners uit de omliggende wijken de nieuwe tuin wisten te vinden. Mede hierdoor werd de afstand tussen de cliënten en bewoners een heel stuk kleiner. Iets waar Vincent van Gogh de laatste jaren hard aan gewerkt heeft. Zeker, want we hebben geen hekken meer en geen slagbomen. En daarom is deze tuin ook voor iedereen te bezoeken. En je kan ook als vrijwilliger je aanmelden om samen met cliënten hier te wandelen. Dus alles is mogelijk. En we zijn in het bijzonder ook heel dankbaar voor onze medewerkers. En die hebben zo'n groot hart voor cliënten. Die hebben een kerstpakket niet uit laten reiken in een mooi pakket. Maar een aantal mensen hebben gezegd, dat doneren we aan deze tuin. En toen heeft de Rabobank gezegd, nou dan doen wij er ook wat geld bij. En een aantal organisaties die de tuin hebben aangelegd, hebben wel betaald gekregen voor een deel, maar ook heel veel vrijwilliger nog ingestopt. Dus met echt vereende kracht hebben we dit nu kunnen maken. Een vacature voor tuinman in de belevingstuin is voorlopig nog niet nodig. De natuur mag er lekker haar eigen gang gaan. Het is geen architectonisch hoogstandje, het is geen traditionele groenvoorziening. En de een ziet het onkruid, maar het zijn ook kruiden die er staan. En die brengen ook weer bloemen, geuren en die teweeg en die trekken ook weer insecten aan. Dus het is ook wat je wil zien. Hè? Het is niet alleen onkruid natuurlijk. De belevingstuin is altijd vrij toegankelijk te bezoeken. Via de ingangen aan de Stationsweg en de Oorsingel wijzen de borden de weg.